Nou, je ziet het. De slootjes zijn allemaal bijna uitgedroogd. Nog een paar dagen zijn ze helemaal uitgedroogd. Daar heb je gemeente Zutphen. En kijk eens wie we daar hebben. Iemand die hier schoon loopt te maken. Maar de vijvertjes zijn dus bijna allemaal uitgedroogd, de slootjes en weet ik wat allemaal. Terwijl gemeente Zutphen de bekeuringen zit te tellen van de loslopende honden. En eentje verderop is een watergemaal. En dan kun je gewoon aanzetten met een pompje. En dan pomp je het gewoon weer vol. Kost niks, beetje diesel. Maar nee hoor, daar hebben ze er weer geen verstand voor. Dan zeggen ze, oh, het droogt uit. Maar ze zeggen niet, oh, we gaan helpen. Ze laten de dieren gewoon kapot gaan. Ze kijken weg. Ze zeggen een keer op de radio, oh, de slootjes drogen uit. De dieren hebben het moeilijk. En wat doen ze met al hun geld? Wat doen ze met al hun geld? Nou, ze hebben geen potje voor de natuur in Zutphen, hoor. Helemaal niks. Nul. Nada. Niks. Ze hebben niks voor de natuur over in Zutphen. 0 euro. Beetje diesel om dit weer vol te pompen, hebben ze nog niet eens. Nou, ik ga maandag naar het gemeentehuis. Ga ik klagen. Ik mag het wel niet opnemen, maar ik doe het toch. Dus, want dat kan toch niet. En ze rukken er ook niet uit of zo. Van jongens, alle ambtenaren, jongens, een emmertje en een netje. De dieren hebben het nodig. Kom, die wonen ook in Zutphen. Die wonen hier ook. En dan geven ze de natuur de schuld. Of het milieu, of nee, het klimaat geven ze de schuld. Maar ondertussen lopen ze de hele dag te kemmen. Die boevenbende. En dan gaan ze de mensen ook nog schuldgevoel aanpraten. En goede dingen, die worden altijd weggekocht door ze. Dus we zitten gewoon in bad, bad shit. Maar ik ga weer beginnen, want ze zitten te wachten op me. Ik had er gisteren beduzende. Oh, ik kon niet meer ophouden. Vannacht was ik al wakker. Ik ga beginnen, maar in het donker gaat het niet. Maar het is nu ongeveer 7:15. Joehoe, partij van de dieren. Aanvallen!